koning tussen de ringrijders. Een rondleiding in het Gouden Politiebureau. Een begrip uit Zeeland dat verdwijnt. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Bij veel mensen in het middengebied in Vlissingen zat deze week de schrik er nog goed in. De reeks schietincidenten zorgt ervoor dat mensen zich onveilig voelen, ondanks het extra politietoezicht. Ik maak me daar ongerust over, want er wordt zomaar geschoten. Onveilig gevoel bij heel veel mensen. Ja, ik vind het niet zo veilig meer. Want normaal zitten wij met ons voordeur open op de galerij. En dat durven we niet meer. Oudere mensen durven niet meer naar buiten. Dus ja, de boel goed verpest hier. Vorige week waren er in korte tijd verschillende schiet- en vuurwerkincidenten in het middengebied van Vlissingen. Er werden kogels door ruiten geschoten en op straat werden patronen gevonden. En dan rijden ze keihard als idioten. En ze gaan schieten en de gekste dingen. Ik heb alles meegekregen. Ik heb uit mijn raam gehangen en gekeken wat er gebeurde. En het was doodeng. Ik koop hier dagelijks bij de Spar. En dan denk je de volgende dag, na die eerste keer schieten, denk ik, nou, zou ik nou er weer heen gaan? Ik denk, nou ja, misschien is het nog onrustig. En jawel, want toen werd de dag erop weer geschoten. De buurt vreest dat het niet bij de schiet- en vuurwerkincidenten blijft. Het is een criminele buurt, hè? Dus het is niks veranderd hier. Er gaat nog veel meer gebeuren, dat weet ik zeker. Dus het is hier nog niet klaar. De politie voert extra controles uit in de buurt en houdt donderdagmiddag een inloopspreekuur, zodat omwonenden hun vragen kunnen stellen en hun zorgen kwijt kunnen. Het is de oudste ringrijdersvereniging van Nederland en ze hebben een bijzondere mijlpaal bereikt. Ringrijdersvereniging Nieuwland bestaat 200 jaar. Dat werd uiteraard op Pinkster 3 gevierd met een wedstrijd in Nieuw- en Sint-Joosland, maar ook met een bezoek van de koning. Ik doe al 17 jaar mee, maar deze dag is toch wel echt heel bijzonder als we toch de komst van de koning zo meteen verwachten. Hoog bezoek in Nieuw- en Sint-Joosland, want de koning komt. En dat zorgt voor spanning bij ringrijders en bij de paarden. Maar we rijden nu wel wat sneller door, zodat we ook het programma zo kunnen afhandelen zoals we het hebben voorbereid. Rond 1:30 was het zover. Koning Willem-Alexander arriveerde op het Kerkplein. Op het programma stonden onder meer uitleg over de Zeeuwse sport, een gesprek met ervaren ringrijders en het bijhouden van de puntentelling. Voor het publiek was het vooral leuk om hem nu een keer in het echt te zien. Ja, ik had gedacht dat hij wat groter zou zijn, maar dat is niet zo. En voor de rest ziet hij er heel vrolijk uit, dus prima. Je ziet hem altijd op tv, maar in het echt is het toch wel een beetje anders. Ik vind het cool, omdat zo vaak is hij niet in het gedeelte van Nederland. Omdat hij is meestal met zijn eigen werk bezig en is hij niet heel vaak hier. Ik had hem wel wat roder haar verwacht of zo. Ik denk wel over 3 uur staan, ja. Is het waard? Ja hoor, vind ik wel. Het is toch hartstikke leuk en gezellig. Het is niet toevallig dat de koning vandaag Nieuw- en Sint-Joosland bezoekt. Want ringrijders en het Koninklijk Huis gaan al ver terug. Zo blijkt uit de geschiedenisboeken dat de koninklijke familie al in 1786 een bezoek bracht aan het ringrijden. Ook stapte koningin Juliana in 1960 in een sjees tijdens het sjeezenrijden in Middelburg. En de laatste keer dat de familie het ringrijden bezocht was tijdens Koninginnedag in 2010. Vandaag bleef het bij toekijken voor de koning. Was u niet geneigd om zelf ook nog even het paard op te gaan? Nou, ik rij een ander soort paarden en ik denk dat je hier heel goed voor moet oefenen voordat je het een keer echt doet. Maar misschien dat ik stiekem thuis in de tuin het een keer ga oefenen. Nog even oefenen dus. Genoten heeft hij in ieder geval wel. Hoe vond u het ringrijden? Ik vond het een prachtig mooi evenement. Heerlijk om te zien hoe iedereen bij het dorp hierbij betrokken is. Zoveel vrijwilligers, maar ook zoveel mensen die fanatiek ringrijden. En ja, prachtig om hier op derde Pinksterdag te mogen zijn. 200 jaar van vereniging is toch een hele mooie manier om te kunnen vieren. De provincie wil dat er een directe treinverbinding komt van Zeeland met Breda. Dat kan door de sprinter uit Vlissingen vanaf eind volgend jaar in Roosendaal achter de trein naar Zwolle te koppelen. Reizigers naar Brabant hoeven dan niet meer over te stappen in Roosendaal. De korte overstaptijd daar zorgt er nu voor dat mensen regelmatig hun aansluiting missen. Het besluit over de komst van een AZC in Terneuzen is uitgesteld. De gemeenteraad zou zich er volgende maand over buigen, maar de raadsleden hebben meer informatie nodig, bleek dinsdagavond tijdens een commissievergadering. Rondom die vergadering protesteerden zo'n 70 mensen om hun steun of ongenoegen te uiten over de plannen. Ons woongenot, het is een hele rustige buurt.
Straks met de komst van 200 asielzoekers op een 21 meter afstand van onze voortuin gaat dat helemaal weg zijn. Maar er waren ook voorstanders. Ik vind het eigenlijk Terneuzen als de grootste gemeente van Zeeland niet meer dan terecht dat wij ook daarin een stukje opvang gaan organiseren en regelen voor de langere termijn. Het is nog niet duidelijk wanneer de gemeenteraad nu over de plannen gaat stemmen. Voor de moord op Ischelle van de Velde uit Oostburg is Sandra H. woensdag in hoger beroep opnieuw veroordeeld tot 18 jaar cel. Eerder werd ze door de rechtbank in Middelburg ook al veroordeeld tot die straf. De familie hoopt dat er met deze uitspraak na ruim 3 jaar een einde komt aan deze zaak. Het Hof acht wettig en overtuigend bewezen dat de verdachte op 15 december 2020 te Oostburg, gemeente Sluis, Ischelle van de Velde opzettelijk en met voorbedachte raad van het leven heeft beroofd. In dit winkelstraatje in Oostburg raken Sandra en Ischelle bevriend. Ischelle runt hier een naaiatelier en Sandra heeft een spiritueel winkeltje. Maar op dezezelfde plek gaat het op 15 december 2020 helemaal mis. De twee vrouwen krijgen een woordenwisseling over het feit dat Sandra's partner Felix en Ischelle gevoelens voor elkaar hebben gekregen. Er wordt over en weer geduwd waarbij Ischelle tegen de verwarming valt. Wat er daarna precies gebeurt blijft schimmig. Maar vaststaat is dat Sandra Ischelles keel dichtknijpt en zij overlijdt. Daarna bewaart ze het lichaam van Ischelle wekenlang in haar winkel. Uiteindelijk zaagt ze het in stukken en dumpt het bij het afwateringskanaal in retranchement. Met voorbedachte raden, en dat is, klinkt ingewikkeld, maar in de kern komt dat erop neer dat de verdachte enige tijd moet hebben gehad om na te denken. Dat als zij Ischelle zou gaan wurgen, zeg maar, dat ze dan ook dood zou gaan. Dat ze die tijd heeft gehad, dat ze die tijd heeft genomen en het uiteindelijk ook heeft uitgevoerd. Haar besluit om dat te doen. En het Hof heeft dus geoordeeld aan de hand van feiten en omstandigheden dat in dit geval zo is gegaan. Maar in het bijzonder heeft het Hof ook gelet op juist de bijzondere omstandigheden. Bijvoorbeeld ten tijde van dat Ischelle nog gewoon vermist was, dat de verdachte ook in haar winkel bijvoorbeeld de moeder en de broer van het slachtoffer uiteindelijk heeft gesproken. Terwijl het lichaam van Ischelle een paar meter verderop daar lag. En wat de moeder en de broer dus niet wisten. De publieke tribune zat vol met familie en vrienden van Ischelle. Bij het horen van opnieuw 18 jaar gevangenisstraf ging er een zucht van verlichting door de zaal. De familie zegt dat er een last van de schouders is afgevallen, al blijft het gemis van Ischelle enorm. 2 keer morgen pakken ze ons niet meer af. Dat is de uitspraak die ik net riep. Maar nog steeds niet weten wat er is gebeurd, dat is en blijft heel lastig. Je zit in één grote rollercoaster en je gaat alle kanten op. En echt het rouwen en het gemis, dat blijft een beetje weg, omdat je steeds maar in je hoofd bezig blijft met de rechtszaken en zo. Dus dat zijn we nog niet echt aan toegekomen. Iemand die zoiets heeft gedaan, het dan op deze manier probeert weg te werken en dan niet eerlijkheid van zaken geeft en niet open en eerlijk erover is. Ik bedoel, het is gebeurd. Ja, ze wordt veroordeeld sowieso. Dat is voor mij heel moeilijk. Ja. De familie hoopt dat de rechtszaak na 3,5 jaar tot een einde is gekomen. De verdachte heeft nog wel 2 weken de tijd om in cassatie te gaan. Daarbij beoordeelt de Hoge Raad alleen of het recht goed is toegepast. De bouwvakkers in het nieuwe politiebureau in Middelburg worden binnenkort ingeruild voor politieagenten. Het nieuwe onderkomen is bijna klaar. Op de nieuwe locatie komen alle politiediensten onder één dak te zitten. Allemaal veel later dan gepland en ook veel duurder dan begroot. De politie had hier al eind 2022 willen zitten. Maar corona, gestegen bouwkosten en krapte op de arbeidsmarkt gooiden roet in het eten. De rekening liep op tot 34 miljoen euro. Maar nu het af is, heeft het nieuwe pand volgens de politie alleen maar voordelen. Nou, het is sowieso goed dat we bij elkaar zitten. Hè. We zitten nu op verschillende locaties. Nou, dat is best soms lastig. Hè. Als je bij elkaar zit, dan ontstaat daar toch ook een betere samenwerking nog. En je loopt zo ook snel bij elkaar binnen. Maar ook de panden, die waren natuurlijk wel hier en daar aan verbetering toe. En verbeteren of een mooi pand zoals deze neerzetten, die ook aan de milieunormen voldoet, dat had wel onze voorkeur. Naast voldoende werkplekken heeft het gebouw bijvoorbeeld ook videoverhoorkamers en een paar cellen waar verdachten tijdelijk in kunnen worden vastgezet. De buitenkant maakt al een tijdje de Zeeuwse tongen los. De gouden platen zorgen voor bijnamen als Gouden Kooi, Ferrero Rocher Bonbon en Popo Palace.
Het is een mooi pand, het valt op. En ik denk dat het ook een stuk mooier is dan de oude panden die we op dit ogenblik bewonen. Maar die bijnamen, daar kunt u eigenlijk wel om lachen als ik u zo hoor. Ja, maar daar krijg ik wel een glimlach van. En als we op zo'n vrolijke manier over dit pand kunnen blijven praten, dan is dat wat mij betreft prima. Binnen enkele weken verhuizen alle 400 agenten naar het nieuwe pand. In de Milieustraat in Goes is het binnenkort verleden tijd dat je er alleen komt om afgedankte spullen te dumpen. Het is de bedoeling dat je er straks ook naartoe gaat om spullen te laten repareren. Om erachter te komen waar een circulair ambachtscentrum aan zal moeten voldoen, zoals in Goes de bedoeling is, zijn we naar Os gegaan, naar het Duurzaamheidsplein. Dat Duurzaamheidsplein bestaat sinds 2019. 3 partijen werken erin samen. De Milieustraat, een kringloopwinkel en een demontageafdeling. Ja. Waar een bezoeker met zijn spullen heen moet, wordt bij de aankomst al bepaald. De acceptant bepaalt of het afval is of dat het afgegeven kan worden aan een kringloopwinkel en nog verkoopbaar, dus geen afval. Is het wel afval, dan rij je door naar de Milieustraat. We hebben ervoor gekozen om voldoende mensen hier te plaatsen om de juiste uitleg te geven aan de inwoners als ze het afval willen scheiden. Zodat alles in de juiste bakken terechtkomt. En wat voor medewerkers zijn dat dan? De meeste mensen hebben afstand tot de arbeidsmarkt. Die geven we een hele fijne werkplek. En ze zijn er heel trots op om hier te mogen komen werken. 80% van de medewerkers op het Duurzaamheidsplein in Os heeft dus een afstand tot de arbeidsmarkt. Zij sorteren het afval dat kan worden hergebruikt. Dat afval gaat naar een demontagehal waar het verder verwerkt wordt. Hier demonteren we artikelen die ingeleverd worden op de Milieustraat, die ons geld opleveren. Dus lattenbodems voor het hout, fietsen voor het ijzer en trappetjes, parasols ook voor het ijzer. Ik vind het mooie, de klant die daar komt, die wordt aan de voorkant gevraagd of hij zijn goederen wil afstaan voor kringloop en demontage. En dan kom je eerst langs een afnamepunt voor kringloop, dan langs een afnamepunt voor demontage en dan pas ga je het bordes op om te gaan storten. En die combinatie en die volgorde, dat vinden wij eigenlijk wel een heel mooi voorbeeld. In 2027 moet de moderne, uitgebreide Milieustraat in Goes klaar zijn. Als de proef in Goes slaagt, wordt het doorgevoerd bij alle Zeeuwse milieustraten. Een paar jaar geleden wisten ze het bij Roompot nog zeker. Het bedrijf zou zijn bakermat trouw blijven. Maar een aantal overnames en wisselingen in de directie later blijkt die belofte niet meer zo hard. Donderdag werd duidelijk dat het hoofdkantoor naar Amsterdam verhuist en de naam Roompot verdwijnt. En daarmee verliest Zeeland een begrip. Het begon in 1965 met een tent op een eenvoudige camping van de familie Kortekaas. Camping Roompot in Kamperland. Niet per se de eerste keus van toeristen toentertijd. Nee, die gingen vooral naar plekken met aanzien, zoals Katzand, Domburg en Renesse. Maar dat veranderde door deze man, Henk van Koeveringen. Hij trouwde de dochter van de familie Kortekaas en bouwde aan de groei van Roompot. Van Koeveringen merkte dat vakantiegangers steeds meer luxe wilden en speelde daarop in. We werden allemaal steeds rijker en we wilden steeds meer luxe. En toen zijn we dus in het onroerend goed terechtgekomen met Roompot Marina als eerste project. Parken bijgekocht. Ja, vanaf dat moment waren we wel een groot bedrijf eigenlijk. En zo ontwikkelde het concern zich de afgelopen decennia. Er kwam Roompot Care, waaronder het dialysecentrum in Kamperland valt, dat in 2001 nog werd bezocht door het toenmalige prins Willem-Alexander en zijn verloofde Maxima. De laatste jaren groeide het Zeeuwse bedrijf door onder leiding van Jurgen van Cutsum, met parken en luxe resorts in binnen- en buitenland. Donderdagmiddag werd het personeel ingelicht. Verslaggever Remy Oppeneer over hoe het nieuws daar werd ontvangen. Ja, je kan je voorstellen dat dit enorme grote gevolgen gaat hebben. De OR heeft al te kennen gegeven dat ze het belangrijk vinden dat er veel kennis en ervaring binnen het bedrijf behouden gaat blijven in de toekomst. Maar ja, de mensen die hier achter werken, een deel daarvan kan hier blijven werken. Want er zijn 4 kantoren op het moment van Roompot, 3 in het land, die gaan sluiten. Deze in Goes blijft open, maar er blijven 2 en misschien iets meer afdelingen blijven hier lokaal bestaan. Maar de meeste mensen zullen de keus krijgen van ja, je gaat of mee naar Amsterdam. Je kan je voorstellen wat dat betekent voor de reistijd iedere dag voor mensen. Of ja, ze zullen dan toch misschien een andere baan moeten gaan zoeken. Na ruim een jaar lang overlast en schade zijn de buren van wethouder Paula Schot van Schouw-Duiveland het beu. Gisteren eisten ze bij de rechtbank dat de gemeente ingrijpt bij de verbouwing van het pand van de wethouder. Maar ze kwamen niet ver. Ik sprak erover met verslaggever Pim van den Bergen. De zaak was bij de zogenoemde civiele rechter. En die zei eigenlijk al na 2 minuten, ik ben hier niet toe bevoegd. En die stuurde de mensen door naar een andere rechter.
Ja, dat is een ingewikkelde kwestie. We komen daar zo nog even op terug. Maar eerst even, waarom stapten die buren eigenlijk naar de rechter? Ja, ze willen de gemeente Schouwen-Duiveland dwingen om de situatie die is ontstaan aan hun monumentenpand in Zierikzee, om dat op te lossen. Wethouder Paula Schot heeft samen met haar man een monumentenpand in de binnenstad van Zierikzee, wat verbouwd wordt. Vorig jaar werd de verbouwing stilgelegd omdat er regels waren overtreden. Daarnaast zorgt de verbouwing ook voor schade aan het pand van de buren. Zo is er lekkage en is het dak beschadigd. Een jaar verder is er nog steeds geen oplossing. Schot en haar man reageren volgens de buren niet op verzoeken om de boel te repareren en om de schade te vergoeden. Er gebeurt nu dus niets. En ondertussen wordt de toestand van de panden er niet beter op. Ja, en dat is dus waar de buren mee zitten. Maar nu loopt er ook nog een strafrechtelijk onderzoek, een integriteitsonderzoek naar de wethouder. Dat staat hier los van, hè? Min of meer wel. Dat strafrechtelijk onderzoek is naar de overtredingen die tijdens de bouw gebeurd zijn aan dat monumentenpand. Het integriteitsonderzoek is naar het handelen van de wethouder in dit dossier. Door die onderzoeken zit ze trouwens wel al 3 maanden thuis. Ja, en dan gaan we even terug naar die buren. Want vandaag geen rechtszaak, de verkeerde rechter. Ja, wat dan nu? Ja, dit ging dus, zoals ik zei, bij de civiele rechter. Die behandelt normaal zaken tussen burgers. Maar dit ging natuurlijk tussen burgers en een overheid. Dus worden ze doorgestuurd naar de bestuursrechter. En wat denk jij, in hoeverre lopen zij nou eigenlijk op tegen een muur, omdat het hier om een pand van een wethouder gaat? Ja, de gemeente zal dat gewoon te vuur en te paard bestrijden. En ik heb daar ook vooralsnog geen bewijzen voor gevonden. Maar als we het even loszetten van het feit dat het om een wethouder gaat. Deze mensen zitten al een jaar lang in de rotzooi, hebben geen enkel uitzicht op dat het opgelost wordt. En dan vind ik, ja, dat is toch wel een hele beschamende situatie. En daarmee zijn we aan het einde van de week. En bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.